Een hele goede morgen, lieve kijkers. Daar ben ik weer met een nieuwe video. En ik ga vandaag weer naar een festival. Ik ga vandaag naar Latin Village in Spannenwoude. Dus ik ga mezelf klaarmaken en dan ga ik jullie weer meenemen naar een leuk feestje. Alleen weet ik ook nog echt niet wat ik aan moet doen. Dus ik moet eerst omkleding uitzoeken en even alles bij elkaar rapen wat ik aan ga doen. En dan ga ik lekker douchen en dan ben ik straks weer bij jullie terug. Helemaal fresh. Dus dan zie ik er niet meer zo uit, maar dan ben ik gewoon helemaal fresh. Nou, ik heb dus lekker gedoucht. Ik heb me even aangekleed. Ik heb mijn haar gedaan. Ik heb lens in gedaan, dus nu het enige waar ik nog op moet wachten is dat mijn haar een beetje droog is. Ik zie er vandaag niet zo bijzonder uit, want... ja, ik had toch laatst allemaal nieuwe kleren gekocht en zo, maar ik moet gewoon weer nieuwe kleren. Ik kan niet te lang met dezelfde kleren of zo. Dan lijkt het zo allemaal eentonig. Nou, mijn haar is droog. Dus ik ben al blij. Let's bring me to Latin Village. Ik ben nu onderweg aan het lopen naar de auto. Want mijn moeder is alvast in de auto gegaan, want ik was weer iets vergeten thuis natuurlijk. Mijn lieve moeder is me nu aan het brengen naar Latin Village. In de auto. Hey mam. Hoi. Dan ga ik hier beginnen. Zo lief van mijn moeder dat ze me brengt naar mijn bestemming. Kijk, maar hier. Hier ga ik echt keren. Ja, want ja? Nu hoef ik nog maar een klein stukje te lopen, ja, toch? Want okay. Daar loopt het helemaal vast, ja. Daarom. Oh, maar klim ik wel even hier zo, dan loop ik wel even hier voorbij. Ja, kom op nou, want er komen weer auto's aan. Mm. En straks sta ik in de file hier. Oké, love you, mom. We in this bitch! Ik ben nu op Latin Village. Het is fucking lit. We maken allemaal lol. Maar ik probeer zoveel mogelijk voor jullie te filmen. Als het niet lukt, don't judge me. Maar het is gewoon heel erg druk en super gezellig. Ik snap het echt even niet meer. Thank you.
gehad. Dus je bent gewoon leeg, je bent leeg. Alleen het is echt een diepe spokkenend om te lopen. Nee, je meent het wel. Het is fucking fair, hallo. Ja, ik weet het niet meer hoor. Ik ben de weg. Daarom moet je gewoon volgen. Ik ben de weg kwijt. Ja, uitkijken mag al. Ja, maar je ziet er fucking sexy uit. Daar is mijn jas, mijn jas. Ja, ik ga naar huis toch? Heb je nog meer? Nee, alleen maar jas. Nou, ik wacht nu op mijn moeders beste vriendin. Die komen nu hier ophalen. Die komen hier tegemoet lopen ergens. Dus ik moet heel even wachten voordat zij me komt ophalen hier. Dan ga ik lekker naar huis. En het is nu al bijna half elf of zo. Als ik thuis ben is het al ongeveer rond
Ja, weet ik hoe laat het dan is, maar gewoon... Ik heb gewoon fucking weinig tijd om te slapen. Dus ik wacht wel even dat zij me kunt ophalen. Hij is weer thuis. Hi, hallo. Gebracht door haar. Nou, ik ben dus nu weer lekker thuis. En ja, ik heb een waaier gestolen van iemand, maar ik ben het helemaal top. Zo heb ik hem niet opgevoed. Ik ga helemaal stuk. Ik heb een vriendin van het dan gaat ze helemaal stuk. Jammer hoe jij denkt. Nou, we zitten even voor de deur en mijn moeder heeft echt de grootste lol met haar beste vriendin. En dit is mijn beste vriendin. Nou, ik ben dus lekker thuis. Het lijkt echt of mijn stem morgen helemaal aan de knoppen is. Maar ik zie het allemaal wel. Ik hoop dat jullie het fijn vonden om naar deze vlog te kijken. Weer een leuk festival. Ik hoop dat jullie net zoveel genieten. Of net zoveel gaan genieten als ik heb genoten vandaag. Want ik vond het echt super leuk. Echt niet normaal. Doe allemaal een blauw duimpje omhoog. Laat een leuke comment achter. Abonneer, like, subscribe, whatever. Doe het allemaal. Deel deze video met je hond, kat, muis, slang, buurvrouw, buurman, buurjongen, buurmeisje, zusje, broertje, whatever, broer, zus. Doe het lekker allemaal. En ik ga lekker slapen, want ik moet weer over een paar uurtjes opstaan, want ik moet werken. Dus ik wens jullie nog een hele fijne dag vandaag.